In de staatsregeling staat dat de Algemene Rekenkamer Curaçao de jaarrekening van het land onderzoekt en de onderzochte jaarrekening overlegt aan de staten. De Rekenkamer heeft voor de jaarrekening 2019 de volgende punten onderzocht. 1. Of de verplichtingen, de uitgaven en de ontvangsten tot stand zijn gekomen in overeenstemming met de wet en regelgeving. 2. Of de jaarrekening een getrouw beeld geeft van de financiële positie van het land per 31 december 2019 en het resultaat over 2019. De Rekenkamer heeft de jaarrekening 2019 niet goedgekeurd omdat de jaarrekening niet voldoet aan de 2 onderzochte punten. De jaarrekening bevat te veel fouten en onzekerheden op beide punten. De fouten en onzekerheden in de jaarrekening kunnen niet meer dan 1% van de totale uitgaven van de jaarrekening bedragen. 1% van de totale uitgaven van 1,7 miljard gulden is 17 miljoen gulden. De jaarrekening bevat 561,8 miljoen gulden aan fouten en 8.653 miljoen gulden aan onzekerheden. Deze zijn als volgt. Volgens rechtmatigheid wordt onderzocht of de verplichtingen, ontvangsten en uitgaven tot stand zijn gekomen volgens de wet en regelgeving. Dus als de wet eist dat voor het verlenen van subsidie een ministeriële beschikking nodig is, maar een subsidie is gegeven zonder deze beschikking, zijn de betreffende subsidiekosten onrechtmatig. Volgens getrouwheid wordt onderzocht of de jaarrekening is opgesteld conform de vereisten van de Landsverordening Comptabiliteit 2010. Deze verordening meldt bijvoorbeeld dat de uitgaven opgenomen in de jaarrekening getrouw dienen te zijn. Dus de huurkosten voor de gebouwen dienen dezelfde te zijn als de bedragen die zijn gefactureerd voor huur van deze gebouwen. Een ander voorbeeld is als de Landsverordening meldt dat een overzicht van de ontvangen belastingen in de jaarrekening dient te worden opgenomen. Het overzicht dient te worden opgenomen en de bedragen die hierin zijn opgenomen dienen te kloppen. Er is sprake van een onzekerheid als de documenten die nodig zijn om de controle te verrichten niet aanwezig zijn, niet voldoende of niet betrouwbaar zijn. Deze onzekerheid kan betrekking hebben op zowel de rechtmatigheid als de getrouwheid. De hoogste bedragen aan fouten en onzekerheden worden nader toegelicht. De rechtmatigheidsfouten van totaal 535,7 miljoen gulden. 1. Deze zijn voornamelijk 178,1 miljoen gulden aan begrotingsoverschrijdingen. Deze overschrijdingen zijn de uitgaven die meer zijn dan begroot en de inkomsten die minder zijn dan begroot. De verdeling wordt per gewone en kapitaaldienst per ministerie grafisch weergegeven. Het ministerie dat meer heeft uitgegeven dan begroot is GMN en voor 70,9 miljoen gulden. Dit wordt veroorzaakt door de HNO-uitgaven. 2. Het ministerie van Financiën heeft 51,9 miljoen gulden minder aan inkomsten gerealiseerd dan begroot. Dit omdat minder belastinggelden zijn geïnd dan verwacht. De getrouwheidsonzekerheden van 5.482 miljoen gulden. Deze zijn voornamelijk belastinginkomsten van 1.413 miljoen gulden die volgens de jaarrekening in 2019 zijn geïncasseerd en de belastingen die het land verwacht nog te incasseren van 2.312 miljoen gulden. De documenten die nodig zijn om te controleren of deze bedragen kloppen zijn niet voldoende of niet aanwezig. De oorzaak van de fouten en onzekerheden in de jaarrekening is het financieel beheer van het land die niet ordelijk en niet controleerbaar is. In het rapport van de Rekenkamer kunt u meer lezen over het onderzoek, de bevindingen, de aanbevelingen aan de Staten en aan de Raad van Ministers om tot een goedgekeurde verklaring voor de jaarrekening te komen. U wordt uitgenodigd om het rapport Jaarrekening 2019 Curaçao te lezen op onze website www.arc.cw.